Wie Megan, die vindt dat leuk. Nee. Zeukers. Moet je dat zeggen? Ja, dat is leuk. Zeukers. Overdone. Is met Anita. Hoi. Vusje. Een girl. Een girl. Ja, boe! Een girl. Boe en girl! Op een viewer. Fusje. Op de strootkast niet fusje, nee. Dat is niet van mij. Nee, ik fush niet. Nee, ik ken dat. Ik ving ze alleen maar. Wat is een favoriete bus? Een snoek. Waarom? Omdat er teng is. Goedenavond. Pik, maak mij de pest niet lauw. Ik drink alleen maar water vanavond. Water vanavond. Water vanavond. Mis, kerkdeur op ondereeste. Er is niet veel te doen, weet ze, maar... Wat? Ja, weet ze, de lui die hebben geen glas bier, maar... Ja, is er zoveel te doen. Nee, 1 keer per jaar met de Bronk en met de Landmarkt. Of 2 keer per jaar eigenlijk. Ja. Vorig jaar heeft er Frans Teunis gelaaien, destijds. Frans Teunis gelaaien. Destijds. Wil ze een derm nog bedanken? Nee. Zo vrijs. Oké. Een follow op Instagram. Goed en het blijft het. Na. Alles is goed en het blijft het. 1, 2, 3, 4. Waar ga je in de zomer heen? Malta. En naar de tering natuurlijk, maar En waarom ga je naar Malta? ja, omdat dat besloten was door de vrienden. Hoeveel kost dat? 2 keer de helft. Mag ik mee? Nee.